Een bekend lood op de Waardeiland. Het knisteren van de skulpen als je door de duinen fietsen. Maar als het om BMW van de gemeente Ameland leidt, zou dat wel riskierend wezen kennen. En dan bloedt dit oer. Vreselijk. Dat is heel jammer. Want schelpenpad hoort bij de natuur, bij de natuurlijke omgeving. En dat past bij de duinen. Dus dat moet je niet doen. Het probleem leidt nevens de gemeente bij de onderlevering van de skulpen die van skier komen. Dat gebeurt gewoon bij over het wetter. Maar zo'n enkele man wil de handelaar dat net meer. Het zou te gevaarlijk wezen. Alternatief is om de skulpen maar vrachtwagen op te heljen. Dat betekent dat je in plaats van die €32,50 de kuub, dat je €52,50 de kuub betaalt. Ja, dat betekent op een kostenpost van 40 tot 70.000 euro op jaarbasis. Als dan een keer als er €20 de kuub bij komt, dan praten we straks zo over 80.000 euro op jaarbasis tot een ton. Ja, en dan mag je jezelf de vraag wel afstellen van ja, kunnen wij dat nog betalen, ja of nee? Een financieel nieuwsgierige oplossing is dan dus beton. Niet doen. Nee, het moet gewoon authentiek blijven. Schelpenpad hoort bij Ameland. Alleen de financiën die dwingen je wel eens tot iets om in ieder geval over na te denken, ja of nee. En in beton kun je ook nog in allerlei variaties krijgen. Alleen het knisperende geluid van schelpen, dat zul je wel missen. Maar aan de andere kant, je hoeft je fiets niet meer te poetsen. Met die witte kalk die allemaal op je fiets zit. Maar ja, het liefst hadden wij natuurlijk een schelpenpad zoals het nu is. Er hangt natuurlijk overal een kostenplaatje aan, maar ik denk aan dat beton net zo goed. En dat wordt misschien ook wel in de jaren weer verrot. Nee, niet doen. Niet doen. Dan verhoog je de toeristenbelasting maar iets of zo, dat je het zo compenseert. Maar ik zou het niet doen. De wethouder wil in de komende weken om tafel met de handelaar van de skulpen om over een mogelijke oplossing te praten.